dat is deze band overigens, dat is Driving Back. Ja. En dat is een band die maakt muziek uit de jaren 60, 70. Covers of eigen werk? Nee, we hebben alleen maar covers. Wij bestaan pas een paar weken, maar wij gaan wel lekker spelen al. Ja, maar er komt even een reclametje voor een feestje. Dat is 6 november. Wat game je aan? Vroeger, nou, even vanaf het begin, dat is eigenlijk ontstaan in 2000 in het millenniumjaar. Toen speelde een bandje uit Bolsward. Speelde daar een bandje uit de jaren 70, 60. Jan Houwer had daar een bandje en die was ook uitbater van de sporthalkantine. En die dacht van de Blue Jeans, van laten we dat eens vaker gaan doen. Maar dat was zo'n succes toen die man daar op het podium stond. Dus toen zei Jan, weet je wat, we doen dat bij ons in de kantine een keer. Laten we dat eens proberen. Maar daar willen we er meer bandjes bij hebben. Nou, we hebben ook de Traveling Band in Bolsward. Overal wel bekend, denk ik. En Fulltime, ook een bandje uit de jaren 70, 60, 70. Die bands die speelden toen bij Jan een aantal keren in de sporthal. En dat werd op een gegeven moment zo'n succes dat het wat groter moest. Toen gingen ze naar ons gebouw in Bolsward. Er konden wat meer mensen in. Ook een succes. Op een gegeven moment in 2007 hadden ze al 10 keer gespeeld. De mensen kwamen, bleven komen. Maar daarna heeft het nog tot 2009 geduurd. En toen was het gebeurd. En ik vond het altijd zo mooi. En ik denk, waarom stop je hem er nou met? Nou, ik denk, niet zeuren, maar dan moet je zelf wat doen. En dus had zelf het feestje organiseren? Ja, in 2013 heb ik gedaan. Alleen dat ging naar de Groene Weide. Ik denk, wij moeten gewoon een paar honderd man hebben. Wij willen dat feestje weer organiseren in Bolsward. Dus ik sprak met Gary van Deon van de Groene Weide. Ik zei, jongen, is dat wat voor jou? Ja, kom maar langs rijden. Nodig maar bands uit. We hebben bands uitgenodigd. Deze band was er overigens niet. Dat was in 2013 met The Relics. Een bandje waar ik toen ook in speelde met Klaas, onze drummer, die staat erachter. En dan geven we de horen aan, maar dan gaan we straks naar de trein nog even terug. Vertel even wat er verder komt. De Acoustic Fogarty Sessions. Ja, Lodi Fransen van de Traveling Band, Acoustic Fogarty Sessions komen. En Hey Fever, top rock roll band uit Bolsward en omstreken. Die komen naar een feestje bouwen en het is 's middags om 4:30 gaan we los. Dan we straks nog even door naar de trein. Klein om 10. Dankjewel. Must be because I had the flu Christmas. And I'm not feeling up to bed. It increases my paranoia. Like looking into a mirror and see the police car. I'm giving in. It's a fair. 6 november, Groene Weide, Bolsward met Hey Fever, Drive-In, Back and the Fogarty Sessions Acoustic. 6 november vanaf 4:30.